In Harig is Joet de eerste levend erfgoed verhouden. De eerste keer dat zo'n groot verschaten organisaties, bisten en planten op deze schaal bij elkaar komt in Friesland. We vieren Joet de Dag van de Friese biodiversiteit, omdat het heel belangrijk is, omdat heel soort rassen uit het landschap verdwijnen. Nou, we willen dat heel graag behouden en daarom is het Joet een hele mooie dag om te laten en mensen te inspireren om ze weer te houden en ze te broeken in een mooie functie. Om de Frieske Reetboentekool te promoten, om te behouden. Wat hoop je Joet te bereiken? Wat zou Joet mooi wijzen dat er gebeurt? Meer donateurs, want we hebben geen ledenvereniging, maar wat het van donateurs ha. Het behouden van oude rassen is net alleen belangrijk omdat ze mooi of lekker binnen. Nou, het is belangrijk voor onze toekomst om die rassen te behouden, omdat we die genen heel goed broeken kennen voor de toekomst. Het is heel belangrijk om daar een verscheidenheid in te houden en dat er goede nieuwkomelingen komen en dat er mooie gewassen hebben en fruit waar we in de toekomst nog steeds van genieten kunnen.